De aak van Moddergat, de VL-9, leidt naar het zien hier weer op het droegen. Van de morgen is de 20 ton zware replica uit 1871 in dokkenbenije Silm uit het wetter takelen en op statieven zet. Nou, hij is uit het wetterkamer met als doel om hem het komend jaar goed aan te pakken en weer wetter dicht te maken. Want het is vooral die onderkant die had het te lijden dat er naar 9 hier in het wetter leidt. De VL-9, ik wil de drie gebroeders neemt, is in 2003 toch een groep mensen nijbouwd. Dit schip had een verhaal. Dat is een replica van de VL-9, de drie gebroeders. En dat schip is met de ramp van Moddergat in 1883 is het vergien. En dat is een van de weinige skippen met informatie over hoe het de Ruutzeeg bewaard is. Dus die is, daar is er nou een replica van maken. Het schip had de oude het zien hier in het wetterlijn en vrijwilligers hebben de boppenkant ompakt. Nou dus nog de onderkant. Een hele put, maar de vrijwilligers hadden zin in. Ja, en dan is deze schip is natuurlijk heel bijzonder. Ik ben ook visserman, dus ik bedoel, dit is mijn voorouders die dit eigenlijk bevaart hebben. En dan hebben we eigenlijk min of meer wat in neerwaartse spiraal gang, zeggen ze dan. En dat proberen wij eigenlijk bij een beetje te zaken. We hebben het op te peppen, maar verleden jaar hebben we daar zowat eigenlijk al iets vrije uurtjes hebben we erin gezet. En nou ja, het resultaat leidt nou hier, maar nu maar we fase 12 pakken, zeg maar, dat is toen het wetterschip.